Bloemendaal. Tjoh, wat een huis, hè? Ja, hè? Rijkdom, man. Ja. Dan heb je de mooiste nog niet eens gezien, hoor. Tjoh, jongen. Kijk maar uit, man. Van welvaart in Nederland. Ja, voor sommigen. Ja, maar, het aantal sommigen toch al een beetje groter worden. Zoetjes aan. Als je kijkt waar wij over... Ja, maar dit is allemaal oud geld, hoor. Wat, ja, helaas. Leuke weggetjes, hè? Ik kijk mijn ogen uit, weet je toch? Jij stuurt hem toe, dan kan ik het niet naar voren laten zien. Wat zeg je? Jij stuurt hem toe. Ja, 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 ja. Ja, ik weet wel wat ik leuk vind, maar ik kan het alleen niet betalen. Er stond er één te koop onderweg. Ja, ik kan de voordeur misschien net rondkrijgen. Een beetje erop. Ja, dan moet je wel de fietsverlening afsluiten, denk ik. Ik heb de riemetjes even iets anders gedaan. Dan zit het iets beter. Oké. Okay. Die bovenste even iets wijder gezet, net op het hoekje, dat blijft mooi zitten. Ja. Nou, typisch gevoel, dat je nog zo rijk en nog zo groot huis hebben, dat je de
bovenfiets blijft even zwaar, ja, onder mij. Ja, maar hij moet ook een elektrische fiets nemen, dan is het een stuk gemakkelijker. Omdat hij zo'n dure voordeur hebt natuurlijk. Ja. Nou, dit is een hele lange weg. Als je dat op de fiets doet, dan haal je zeker 50 km per uur naar beneden. Ja, ja. Je klimt en je krijgt die afdaling natuurlijk ook nog een keer. Nee? Ja, dit is nog een gedeelte van de afdaling. Hè. Donderdag wordt ook volgens mij het leuk qua weer, hoor. Nou ja, ik heb ritten genoeg liggen. Ja, moet je even eentje die zelf denkt iets leuk. Die heb ik al een tijd voor de rij, dan kunnen we dat doen. Ingeborg hier, die rijdt een uur of 9 aan, misschien is het wel eerder weg. Maar, ja, die hebben een half tien de inloop. Maar ik moet er wel bij zeggen, dat zijn ritten die ik dus nog niet gereden heb. Hè. Nee, dat heb ik alleen. Die zijn van de club, die heeft het dus wel gereden, maar ik heb geen idee waar ik terecht kom. Nee, maar ik ook niet, want daar heb ik nooit mee al, maar ik weet wel dat dat leuk is. Ja, maar het voordeel is van de motivatieclub, die zijn dan lid van landelijk overleg gegaan. En er zijn een hele hoop motorclubs op aangesloten. Okay. Dus dan rij je bij spreken naar Wageningen. Maar in Wageningen heb je dus een motorclub en je kent daar dus bij Wageningen alles op hun duimpje. Dus dan ga je daar die rit rijden en dan zie je dus iets wat voor hun heel normaal is, omdat ze de dagelijks rijden. Als Amsterdam eigenlijk nooit komt. Nee, dat klopt. Nee, maar goed. Dat is wat je verkeerd doet. Weet je, daar ben ik voor. En zo kun je natuurlijk allemaal die dingetjes. Maar... Ik 18 jaar in de Betuwe gewoond, ik zeg, en ik kom nog dingen tegen met mijn Martin, ik heb er nooit gereden. Ik ben er nooit geweest, en het is om de deur. Ja, dat is, soms hoor je ook wel eens mensen, ik vergeet nooit meer, ik zat in IJsland, een rijkje tegen. Mijn directeur te praten, regelmatig in Amsterdam, die wist me meer plekken te vertellen over Amsterdam als ik niet er woonde. En zo werkt het. Ja. Dat is echt, waar heb je het over? Ja, dit is moet je nagaan, zit ik in IJsland. Ja, ik kan me dat voorstellen. Ja, dat doe je ook heel vaak, hè, dat mensen gewoon in de eigen stad minder weten dat ze op de visie moeten komen. Hey, Albert Kuip. Ik zag ze liggen, zit in Ingeborg, ik heb alleen maar van die tikken van de winter. Ja. Zit hier die vrouw, dat riekt er niks. Maar het is net even lekker, nou ook uit mondkap. Ik geloof een euro of zo die dingen. Volle stoom, schiemen erop met shampoo. Als je blijft zitten, dan kun je altijd nog zeggen, ik neem het een momentje vrij of je neemt het spul mee. En doe het onderweg een keer, ga je gewoon lekker zitten. Ja. Toch? Komt ook wel goed. Ja. Dit is mooi, in een hoop restaurantjes zit het een leuke hoek in worden. Ja. Als je nou een snorfiets had, dan kan het nog mooier, want hier achter lopen ook nog allemaal prachtige fietspaden. Ja, maar ik weet dat het dan daar mooier is. Ja, dat weet ik al. En ik heb ook een snorfiets gehad, maar die heb ik weer gedaan. Ja. Dus die heb ik niet meer. Nee, ik ook niet. En voordat ik dan hier ben... Ja, dat is ook het nadeel, hoor. Weer een ander verhaal. Wij reden toch door het Spaandam heen. Ja. Over de dijk. Had je een restaurantje aan de rechterkant. Had Ingeborg mij mee heen genomen met Vadersdag om mij te trakteren. Op dat dijkje waar wij reden. Oh, dus dat stukje was bekend bij je? Ja, dat stukje was bekend. Ja, en met de boot. Ja, wie gaat er nou daar naartoe met een boot? Nee, maar die komt er langs op als je vaart. Nou, als je daar zomers in de kommetje bij de sluitje kan ik niet door mijn boot.
Maar het is leuk hoor. Maar wij komen daar wel langs op stap. Ja, mooi toch. Ja, dat ging nu vrij vlug, maar als je dus langzaam rijdt en je kijkt tussen die bomen door naar die huizen, dan denk je, oh jongen. Waar halen ze het geld vandaan? Ja. Ja. Ik kwam die wagen hard aanscheuren van bovenaf. Ja, je hoorde zijn banden doorglijden op het grind. Voordat ze grip kreeg. Ja. Ja, ik ook hoor. Kijk maar, als het groen is, dan neemt hij om. Jij moet wel aan Ingeborg laten zien, laten horen, dat jij gevraagd hebt van, je neemt toch alles op en dat ik het thuis kan laten zien, hè? Ja. En als je dit kijkt, oh, dat moet ik jou nog zeggen, jij hebt de TNT-tool, ja. Er zijn er een aantal bij die het hard wit liggen. De meeste zijn goed, maar er zijn drie van. Ja, 6 had ik ook, maar die is 2x5. Bovenin staat het nog goed. Maar dan weet ik niet of 7 of 5. Je hebt in ieder geval een aantal. Het is alleen maar dit, zwart-wit. Verder gebeurt niks. En er zijn een aantal die zijn geloof ik. Ja, dan moet je toch op de grote computer bekijken. Zou je dan te groot zijn voor met de computer? Nee, dat moet kunnen. Ja. Die andere kan ik allemaal gewoon zien, want dit is gewoon de doorspringen naar mijn tv. Ja, want je hebt ze bij mij allemaal in YouTube. Ik heb het bij me, het staat er onder mij. En dan zie je gewoon dat hij gewoon op mijn telefoon ook gewoon flikkert. Ja, laat eens kijken dan. Oh nee. Ja. Ik heb ze op mijn computer allemaal nagekeken en ze delen het allemaal. Dus. Ja, kan het. Je zit altijd met het nadeel dat je dus met die iPad toestanden zit. Hè? Ja, de laatste 3 heb ik ook echt weinig rijmomenten erin hoor. Dat is dus alleen. Ja. Ja, ik werd het op een gegeven moment zat ook. Ja. Ik kom ook zo het best tot hun recht. Ja, precies. Wat heb je? Een hoop stops in. Stop. Waar je kunt stoppen, weet je, voor koffie, thee en andere ingrediënten. En dan roept ze gelijk aan jagen. Ik wil vaak stoppen onderweg. Nou, en ga je er wat te doen, hè? We zijn aan het rijden. Ja.
gaan we hier naar beneden. Dan gaan we ietsje naar rechts richting Zandvoort. En dan op het circuit gaan we links af en daarna gelijk weer links. Maar ik ben bang dat het ook weer een fietspad is. Dus moet dat ook niet doorgaan. Als je dat niet doet, dan weet je niks en dan vind je niks. Toch? Nee. Nou, dan gaan we richting Hoofddorp. In Hoofddorp gaan we aan de noordkant omheen. Dan komen we een stuk langs de landingsbaan van Schiphol. Dus als je daar vliegtuigen wil sporten, dan kun je dat ook eventueel doen. Hé, we hadden trouwens onderweg, ik kwam er eentje lager. Ja, ja. Ja, allemaal ideeën. En dan ga je...